Op een paar kleine labs na is het al meer dan een jaar geleden dat er voor het laatst in Zeeland een groot drugslab is opgerold. Maar is dat nou goed of slecht nieuws? En verder in deze uitzending. Borselen grijpt in bij te druk carnaval. En nieuwe versoepelingen worden gevierd. Goedenavond. Het is inmiddels meer dan een jaar geleden dat er voor het laatst 2 grote drugslabs in Zeeland zijn opgerold. Dat lijkt op het eerste gezicht goed nieuws, omdat ze verdwenen lijken te zijn. Of zijn drugscriminelen net wat slimmer geworden dan de politie? Begin februari vorig jaar ontdekte de politie in Waterland-Kerkje en Ossenisse 2 drugslaboratoria. In Waterland-Kerkje werd op grote schaal crystal meth gemaakt en in Ossenisse werd ecstasy geproduceerd. Sindsdien bleef het stil. Er werden weliswaar in Leeuwendorp en Vlissingen nog kleine productielocaties aangetroffen, maar die zijn niet te vergelijken met de grote drugslabs in de buitengebieden. Grote vraag is hoe dat zo ineens kan. Komen er minder tips binnen? Heeft de politie beperkte capaciteit om dingen uit te pluizen? Zijn de criminelen misschien naar andere plekken vertrokken? Of worden er gewoon minder drugs geproduceerd? De politie weet het eigenlijk ook niet precies. We hebben geen concrete antwoorden op die vragen. We hebben wel het vermoeden dat het kan komen doordat er nog steeds veel informatie naar ons toe komt vanuit de geheime chatberichten die we de afgelopen jaren onderschept hebben. Dat levert veel werk, waardoor we zelf wat minder actief de boer op gaan om tips na te lopen. Criminoloog Shanna Meelbaum, die zich bezighoudt met drugscriminaliteit, heeft enigszins begrip voor de keuzes van de politie, maar ziet ook een schaduwkant. Ja, aan de ene kant is het natuurlijk voorstelbaar, want er zijn miljoenen berichten ineens toegankelijk gemaakt waar heel veel analisten zich nu mee bezighouden. Ja, aan de andere kant zijn drugsproductielocaties natuurlijk ook gevaarlijk voor de omgeving. Er kan explosiegevaar zijn. Dus je zou eigenlijk willen dat daar zo snel mogelijk actie op ondernomen wordt en dat ze ontruimd worden. Eén ding weet de criminoloog zeker, drugslabs zijn er nog steeds. Het kan ook zijn dat criminelen misschien slimmer zijn gevonden of hun locaties hebben verplaatst. Want ze wisten natuurlijk ook wel van, de politie heeft heel veel data in handen gekregen. Misschien is het slimmer om mijn lab te verplaatsen. Maar er is geen reden om aan te nemen dat de drugsproductie zelf verminderd is. Ja, en aangeschoven is Carlijn de Spenter. Ja, Carlijn, veel vragen, weinig antwoorden. Inderdaad, veel vragen. Maar wat wel zeker is dat dit probleem niet alleen in Zeeland speelt. Ook in de rest van het land zijn er minder drugslabs opgespoord. Ik sprak bijvoorbeeld een collega van Omroep Brabant. Ook daar zien ze dat er minder drugslabs zijn opgespoord. En ja, Brabant is toch het walhalla van de drugscriminaliteit. Ja, kan je wel zeggen. Kan het ook zo zijn dat er misschien simpelweg gewoon minder drugs wordt geproduceerd? Ja, dat zou natuurlijk mooi zijn, maar dat verwacht ik toch niet. Criminelen zitten natuurlijk nooit stil. En dit handeltje dat levert gewoon zoveel geld op. Dat die drugslabs, die zullen er echt nog wel zijn. Maar ja, ze zijn op dit moment gewoon niet zo zichtbaar. Ja, zul je net zien dat er binnen nu een paar dagen een drugslab wordt opgerold? Dat zal je altijd zien, maar dan zie je mij weer snel terug. Nou ja, tot dan. De Russische inval in Oekraïne en de gevolgen die dat heeft voor het land zelf, maar ook voor Nederland, houdt Zeeuwen bezig. Verontrustend. Nou is het daar, maar wat gaat het doen, hè? Het is wel spannend, maar je denkt niet gelijk dat het hier gaat komen. Maar... Het is wel beangstigend. Wat gaan ze doen op een gegeven moment? Ja, het heeft dan weer gevolgen, denk ik, hè? Met gas en dergelijke, dat dat ook weer duurder wordt. Dus ja. En met deze man aan het roeren in Rusland weet je het maar nooit. Aan de ene kant is het wel een beetje ver van je bedshow. Maar aan de andere kant, ja jongens, Kiev ligt dichterbij dan de Spaanse kust. Het is zorgwekkend. Carnavalvirus van buiten de gemeente Borselen lopen het risico om dit weekend tegengehouden of weggestuurd te worden bij het carnaval in de gemeente. Daarvoor waarschuwt burgemeester Dijksterhuis. Omdat de bezoekerscapaciteit beperkt is, hoopt Dijksterhuis dat het feest een lokale aangelegenheid blijft. Bij drukte kan het zijn dat de toegangswegen naar de carnavalsdorpen worden afgesloten. Het lijkt een gezellig uitstapje voor deze 25 statenleden, maar dat is het niet. Ze brachten vandaag namelijk een werkbezoek aan de Hedwigepolder met een duidelijk doel. Omdat ik met eigen ogen wil zien hoe ver het nu eigenlijk staat en waar we het over hebben als we in de Staten praten over het water wat de Hedwigepolder ingelaten moet worden. De ontpoldering blijft een lastig onderwerp voor de statenleden. Hedwige is altijd dubbel. Ik bedoel, we hebben heel lang gestreden tegen die ontpoldering.
Die strijd hebben we verloren. En nu is er weer een ander probleem natuurlijk. De PFAS. Zometeen krijgen jullie nog een hapje en een drankje. Misschien zit daar ook wel een visje bij. Gaat u die nog opeten? Nee, daar was ik niet van plan, nee. Nou, eigenlijk niet. Nee. De Tolse brug tussen Tolen en West-Brabant gaat niet op 7, maar op 10 maart dicht. Een wijziging in de manier van slopen levert een tijdswinst van 3 dagen op, zegt Rijkswaterstaat. De voegen van de brug worden vernieuwd, waardoor het verkeer 3 weken om moet rijden via de Oesterdam. Ondernemers uit Tolen vrezen dat ze tijdens de afsluiting veel inkomsten zullen missen. En vanwege groot onderhoud aan de 2 Westerschelde-ferries vaart de veerdienst vanaf maandag volgens een uurdienstregeling. Maandag gaat eerst de Prins Willem-Alexander voor onderhoud naar de werf in Sluiskil en daarna volgt de Prinses Maxima. 13 april, vlak voor Pasen, wordt de dienstregeling weer hervat. De mondkapjes mogen weg. De coronamaatregelen zijn voorbij. En daarom is het feest bij basisschool Het Honk in Capelle. De versoepelingen worden gevierd met een culturele dag waar kinderen verschillende workshops konden volgen. Dan maken we een vogel of eigenlijk allemaal beeld en vorming heet dit volgens mij. En we hebben ook nog een voorstelling van Diewertje Blok. Ze gaat op reis en ze neemt mee een tandenborstel en onderbroek, een boterham met kaas, een kistje, een telefoon. De kinderen hebben vanaf morgen vakantie, maar ze gooien nu alvast de mondkapjes weg voor daarna. Ja, opgeruimd staat netjes, zullen we maar zeggen. En over 2 weken bekijkt het kabinet of ook de laatste coronaregels, zoals het mondkapje in het OV, afgeschaft kunnen worden. Zaalvoetballer Khalid El Hattash is klaar voor zijn rentree in de eredivisie bij Groene Ster uit Vlissingen. El Hattash voetbalde de afgelopen jaren in het buitenland, maar is sinds begin dit jaar terug bij de club waar het voor hem allemaal begon. Het zaalvoetballen bracht El Hattash naar België, Duitsland en zelfs Indonesië. Vorig seizoen speelde de Vlissinger bij het Duitse Fortuna Düsseldorf en een nieuw buitenlands avontuur lonkte. Maar met al zijn ervaring op zak koos hij ervoor zijn oude club de helpende hand te bieden. Ik heb hier een aantal wedstrijden gezien en dat deed mij gewoon echt zeer. En dat heeft mij wel een beetje doen overtuigen van hey, zet al die andere zaken opzij. En dit is een club die je van kleins af aan heb opgebouwd. En nu kan ik mijn verantwoordelijkheid pakken. En dat zijn ook gewoon de mensen buitenom de club, ook gewoon echte Zeeuwen, echte Vlissingers die zeggen van hey Khalid, sluit nou aan. En dat deed toch wel wat met mij, waardoor ik toch wel die keuze heb gemaakt. En daar zijn ze maar wat blij mee bij Groene Ster. Want El Hattash doet terugverlangen naar de gloriejaren van de club, toen de Vlissingers vriend en vijand verrasten in de eredivisie. Ja, ik merk wel dat de jongere spelers wel enorm opkijken naar de oudere spelers. Dan heb ik het niet alleen over mezelf, maar ook over een Morad, een Abdul en een Josimar. Daar kijken ze wel enorm tegenop. Alleen, ja, ik ben een persoon die best wel kritisch kan zijn en ook heel hard. Maar ik heb wel het gevoel dat zij dat begrijpen en dat ik niet iemand daarmee tekort doe en dat iemand daarmee gaat stagneren in zijn spel. De assists van El Hattash moet de Groene Ster dit seizoen helpen te overleven in de verliezerspoel van de eredivisie. De viervoudig Oranje International denkt dat hij ook buiten de lijnen een belangrijke rol kan vervullen. Wat ik eigenlijk het meest probeer mee te geven is dat alles begint bij hard werken. Dat valt ook te trainen, een winnaar zijn. En dat moet je dan nu hebben, vooral op die vrijdagen, nu je zeker in de verliezerspool meedoet. En dat is eigenlijk hetgene wat ik ze echt voornamelijk meegeef. En het coachende aspect van blijven praten met elkaar, communiceren in het veld. En daarmee heb je al een streepje voor op de rest die dat niet doet. De verloren zoon tekende bij Groene Ster een contract voor slechts een half jaar. Hoe lang ze in de Baskensburg dus van El Hattash kunnen genieten, is nog maar de vraag. Ik heb nu gekozen voor een half jaar. En ik denk dat het ook goed is voor de Nederlandse zaalvoetbal dat ze mij weer een keer zien. Ik denk dat het alweer 4, 5 jaar geleden is dat ik weer in Nederland actief ben geweest. En wat daaruit voortvloeit zien we dan wel. Alleen zoals ik al zei, het belangrijkste is nu gewoon Groene Ster erin blijven houden en daar gaan we voor. Ja, en vanavond maakt El Hattash een officiële rentree bij Groene Ster. In de Baskenburg neemt de ploeg uit Vlissingen het dan op tegen AGO VV. Het bleef lang bewolkt, maar uiteindelijk kregen opklaringen de overhand. De westenwind maakte het wel fris. Het werd namelijk niet warmer dan 8 graden. Maar het wordt allemaal beter. Komende dagen zullen niet wolken, maar zon de overhand hebben. Het start wel steeds koud met temperaturen rond het vriespunt. Maar zondag kan de middagtemperatuur al boven de 12 graden uitkomen. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een mooie avond, een goed weekend en tot morgen.